Hallo. Ik ben Mahmoud. Ik heb een probleem. Ik kan geen vrouw vinden. Het probleem is veel vrouw zitten. Waarom die vrouw zitten? Helemaal. Oplossing. Ik wil een oplossing. Waarom sommige vira's stik naar pauw? Waarom sommige vira's stik naar balk? Sommige vira's die stik naar kaas. Sommige vira's die weegt door haast. Sommige vira's rijdt naar wasman. Ik denk die vira's bij die waskan. Even bij mij niet, jij vervaling. Mahmoud! Kom, ik heb oplossing gevonden, zodat jij kan trouwen met mij. Dat kan niet. Er is geen oplossing. Jawel, deze deodorant voor vrouw. Je wordt verliefd op mij. Een nuggelik. Ik ben denk ik verliefd op jou. Ik heb spijt van wat ik zeggen. Jij mag in mijn excuses hebben. Jij bent de mooiste vrouw van de wereld. Ik wil mijn dönner met jou delen. Jij krijgt alles van mij. Zolang jij er niet zit naast mij. Wil ik